Oké, okay, nu. Ja, wat? Wat? Wow. Ja, oké, okay, maar die guy was echt heel slecht. Oh my god. Yo, kijkers van Dus Games. En top dat jullie kijken eens naar weer een nieuwe video op dit kanaal. En vandaag, kijkers, gaan we even een lekker potje Fortnite spelen. Maar niet zomaar Fortnite potje, want ik heb een leuke challenge bedacht. En dat is namelijk dat we, ja, jullie weten wel dat we allemaal kunnen vissen nu in Fortnite. Namelijk bij chapter 2, ja, dat we nu allemaal kunnen vissen. En ja, we zijn ook in Team Rubble, dat even moet, ja... Allee, dat ik dat even zeg. Maar ik heb dus een leuke challenge. Dat is dus dat we alleen maar kills mogen maken met een blikje. En als jullie niet weten wat ja, een soort van blikje is, dus misschien iets heel fucking raars dat ik nu iets aan het zeggen ben. Maar het is allemaal, dus wat eigenlijk de challenge inhoudt, is allemaal dat ik gewoon iets mag vissen. En dat ik moet een blikje of zo moet vissen. En dat ik daarmee mijn kills maak. Het is geen dat dat kan. En ik heb dat nooit. Oké, okay. Ik weet het niet, maar er zijn zeg maar dus dat je kunt vissen, dat je dan een blikje of zoiets krijgt. En daarmee kun je, zeg maar, daarmee kan je like, kills maken ofzo. En ik dacht, ja, ik vind het alleen maar een leuke challenge voor te doen in de video. Dus ik dacht wel een keer proberen om te doen. En natuurlijk moet je het wel eens een keer vangen, dan dat het dan moeilijk is om te vangen. Dus ja, want sowieso even hier landen voor natuurlijk een vishengel. Ja, ik heb het wel in Team Rumble gedaan, omdat het dan dus veel te moeilijk is in solo ofzo. En ja, let's go. Ben benieuwd wat dat halen. Dus gewoon vissen. En hopelijk gaan we een blik of zo halen. Of ja, dus ja, ik weet dat je kunt een blikje vangen met een vishengel, maar ik weet niet dat je daarmee damage kunt doen ofzo. Maar het zou echt sick zijn. En daarom dacht ik, ja, waarom zou je dat kunnen doen voor de challenge video? Ik weet niet, dat wat of anders is het gewoon solo en shit aan. Ja, ik weet niet. Het is wel nice om zo'n challenge te doen, dus let's go. We zijn nu gewoon de hele tijd aan het vissen en we krijgen alleen maar race visjes, maar... Ik hoop dat we een blikje kunnen hebben, want ik denk dat het nog redelijk rare is. Het is allemaal zo'n race blikje en schiet hij daarom mee damage kan doen ofzo. Dus oké. Oké, vers. Ja, een shotgun, maar dat moet ik eigenlijk niet hebben. Wat is dat? Oh. Ja, kut. Ik had te laat geklikt. Ja, het zit er enemy in de verte. Ik zie hem daar. Ik wil een blikje, maar alsjeblieft dat het lukt. Het zou wel kunnen dat we het nu sowieso niet gaan halen in deze video. Of ja, in deze potje van Team Rumble. Maar ik hoop gewoon dat we het dan kunnen halen. We zijn wel in de cirkel. Dus dat is wel nice. Maar ik wil geen bouwmateriaal, ik wil gewoon dat blikje. Ik wil gewoon kijken of je er echt veel matchen mee kan killen gewoon. Oké, okay, let's go. Mini ammo, oké. Okay. Ach, come on. Give me. Ja, kut, ik wil geen flopper. Ik wil dat blikje. Nou, ik denk echt wel, by the way, dat hij nog wel reis om te hebben ofzo, maar hoe. Ach, come on, ik krijg alleen maar vis. Nou, dat is wat ik zei, we hebben wel echt leuk dat we in de cirkel zijn, maar hoe? Oh, sorry, my bad. Ik heb vooral geklikt, oké. Okay, ja. Ja, het zou nu ook wel kunnen dat we hier echt wel zwaar gesniped worden, maar hoe? Oké. Okay. Ja, we hebben blikje, nice! Oh my god, oh my god, oh my god, oh my god. Ja, ik heb mijn pickaxe, oké. Okay. Maar ik heb ook gewoon juist nog blikken kunnen hebben. Het schijnt dus dat ik daarmee mensen kan damagen. Ik heb het nog nooit geprobeerd en het leek me ook een beetje onlogisch, maar... Ja, waar zou het anders in hebben dan? Oh, we hebben gewoon blikje. Ook gewoon juist op tijd. En want daar is gewoon proberen mijn kills mee te maken. Oh my god. Eigenlijk had ik de enemy proberen moeten killen met dat blikje, maar ik heb het toch niet gedaan. Puur omdat je zeg maar, dat blikje kan kwijtraan, of niet? Zeg maar, als je het gewoon smeet, kan je het kwijt... Ah, dat is wel kut. Dat is wel kut. Dus we moeten wel een beetje voorzichtig mee omlaan. Ja, een beetje voorzichtig mee omlaan gaan. Want als ze er iets meten en dat we dan direct dood, want het is een beetje kut. Oké, we gaan op zoek achter enemies. Ik weet echt totaal niet of dat gaat lukken ofzo, of dat je echt een match ermee kan killen, maar... Ik had like, video's te zien dat ik like, wel kan, dus En ja, het hebben sowieso niet veel mensen dat ik like, gedaan, dus... Ik weet niet, misschien dat wel leuk. Dus hij was sowieso al in de cirkel. Maar ik weet niet, het zou wel best zijn dat we nog shields gaan halen, of niet? We gaan even nog achter shields proberen te kijken. Want het is ook niet de bedoeling dat we direct dood gaan. Ik ben wel benieuwd of dat je echt zo'n... Daarmee met dat blikje hard kan damage doen. Goed. Oké, flopper, ja, dat moet ik totaal niet hebben. Kan dat tot zover daar? Ja, nee, totaal niet. Ja, nee. We gaan even daar naartoe. Ik kan wel nog shields hebben namelijk. En nu moeten we gewoon een beetje wachten op de enemies. Ja, het is wel echt kut dat we dat blikje kunnen kwijtraken. Dat is wel echt kut. Maar ik ben wel benieuwd of dat gaat om mensen ermee te kunnen killen. Dus ik kan sowieso maar iets van 2 kills of zo hebben, maar... Ik wil het wel proberen. Nou, sniper nog, maar dat moet niet hebben. Ik wil gewoon even shields hebben nu. Let's go. Nou, weer al floppers.
Waarom kreeg ik alleen maar floppers? Ja, het zit daar nog een guy. Ach, kut, sorry. Oké. Oeh. Maar ik kreeg alleen maar floppers. Alleen maar floppers. Ik heb te doen met die floppers. Oké, het komt iemand. Komt iemand. Kut. Het is echt moeilijk waarschijnlijk, maar hoe? Nee. Ik heb ook echt gewoon niks van bomen trouw. Nee, fuck. Oh, ik kon gewoon één kill hebben met dat blikje. Het is fucking moeilijk, echt waar. Puur omdat je... Heb je maar geen aim assist of zoiets daarmee? Oh my god. Moet echt voorzichtig aanpakken met dat blikje. Ik wil het ook proberen, fuck it. Ja, nee, mijn blikje ligt daar, nee. Oh my god, nee, laat mijn blik pakken. Oh my god, oh my god. Ja, oh, maar dit is zo moeilijk. Dit is echt zo moeilijk. Oké. Ik hoop dat het gaat lukken, maar oh, dit is zo moeilijk. Dit is zo moeilijk, puur omdat het, zeg maar... Maar echt lukken omdat dit jaar maar aan, of niet? Wat leer shield. Oké, wat. Oké. Kun je even stilstaan? Ik wil even... Waar de fuck gaat hij naartoe? Ja, compleet kut. Oh, die staat stil. Nee! Ja, ik moest dat wel killen, want anders... Anders was het mijn blikje kwijt. Of ja, ik ging ongeveer wel weten waar het is, maar... Ach, kut, man. Het is echt wel moeilijk, hoor, want... Oké, daar zat er een. Maar ik wil gewoon even een enemy die stilstaat ofzo. Ik wil even kijken. Ik wil gewoon iemand killen ermee. Dat zou wel sick zijn. Hij moet wel sowieso zorgen dat binnen tijd is. Tot voor de 100 kills. En anders is het gewoon afgelopen. Oh, shields. Fuck, het kon er eentje in. Er zat er al nog rood shield bij die guy daar. Maar ja, ik heb hem niet aan doen. Er zit hier een kerel. Ja, toon nog niet. Ja, ik heb hem raakt. Ik heb hem raakt. Oh my god. Ja, nee, van mijn blikken ligt daar. Maar het haalt dus wel letterlijk 20 damage per fucking shot. Oh, oké, ja. Ik heb maar bijna nu ook kwijtraakt, dus je moet je nog ernst liggen. Ja, je ligt daar. Ik hoop dat er niemand anders aan pakt. Hier ligt mijn blikje. Oké, nice. Doe echt om 20 damage of zo. En ik val nog mee. Ik had echt verwacht dat ik iets van 5 damage of zo ging doen. Dat doet 20 damage. Ja, dat is kut. Dat is kut. Ja, oké. Oh, maar moet echt wel een kerel zien die stilstaat zo. Ik kan sowieso één kill hebben. En alleen echt wel een fucking noob in, maar oh, het is echt wel moeilijk om daar iemand mee te killen. Oké, gewoon een guy die stilstaat zo. Moet me lukken. Wat, ik doe hem zo. Kunnen we nu? Oké. Nou, dat gaat niet lukken. Ik kan dus ook proberen, zeg maar, ik wil proberen, zeg maar, om iemand met een shotgun te raken, zeg maar, gewoon hard te raken en dan af te maken met mijn blikje. Ja, eigenlijk zou het zo moeten proberen. Oh my god. Het is alleen zo lastig. Ja, oh my god. Are you kidding me? Was ik al zo low? Ja, die kerel heeft mij onder kill met zijn harpoen shit. Oh, het is al bijna 50 om net op te zien. Maar we hebben al iemand geraakt ermee. Dat is wel nice. Maar eigenlijk hebben we echt wel 0 kills met blikje. Maar nu wel even shields in één, maar ik wil gewoon één kill hebben. Ik wil dat gewoon proberen. Fuck it. Echt wel de droogste challenge, maar goed zo. Oh, let's go! Ja! Oké, ja. Misschien hebben we hem niet gekillt met blikje, maar we hebben wel geraakt met blikje. Dat op zich. Oké, dat is wel nice. Ik vind het wel echt sick dat je daar gewoon niemand mee kan killen, maar ook. Ja. Ja! Oh, nice, heb er iemand mee gekillt. Oké, wauw. Dat was echt zo droog. Oh, wauw. Oh my god. Oké, ik ging juist zijn of ik zei van... honderd guy die fucking low is of zo. Nee! Ik ben de laatste die... Oh, wauw. Ik hoor die kerel nog killen en proberen te killen met mijn blikje. We hebben wel één kill. Of ja, we hebben al een paar mensen geraakt met mijn blikje. En we hebben één kill met het dekje. Ik had echt serieus niet verwacht op dat ding. Want ik dacht, ja... Er zijn mensen die zeggen dat je daar mensen mee kunt damage doen of ja, kill. En ik wist dat we konden praten niet. En ja, I don't know, het is wel leuk om te doen een keer. Dus we gaan wel proberen nog een potje te doen. We hebben gewoon een paar mensen de damage en één kill gemaakt. Met het blikje. Dus daar ben ik wel blij om. We gaan nog een potje proberen te spelen. En nog een keer proberen. Dus we gaan het volgende potje ook kijken. Dus ja, tot bij het volgende potje.
Oké, kijkers, die zijn we dan weer bij het tweede potje van, ja, van de challenge eigenlijk. Van dat we alleen maar mensen mogen killen met een blikje. En vindt het wel zo droom te doen. Nou, ik weet niet. Ik vind het wel echt nice dat we al één kill hebben gehad met een blikje. Maar eigenlijk hebben we wel meerdere kills soort van gehad met een blikje. Ja, niet echt. Ermee damage gedaan en dan gewoon afgemaakt met de shotgun. Maar ja, dus ja, eigenlijk is het een beetje om mijn tactiek, zeg maar. Om, ja, gewoon weer naar Lootly Clan of zo. En dan weer een vis hangen op en proberen weer de blikje te hebben. Maar eigenlijk is het gewoon een beetje mijn tactiek om, zeg maar... Ja, oftewel dan de mensen hopen dat 100 mensen low zijn en dat we ze dan direct kunnen one-shotten. Denk van mijn kill van daarnet. Oftewel gewoon loaden met mijn shotgun en proberen dan direct met mijn blikken te raken. Maar ja, als eerste moet we wel proberen weer de blikken te vinden, want denk ja, het is wel een redelijk rare. Dus we hebben wel geluk bij het vorige potje dat we het, ja, we kunnen vissen. Dus we gaan weer bij dezelfde plaats zijn en ik zit gewoon een beetje te laag. Maar ja, dat wel lukken. Dus let's go. Ja, even by the way, ik heb ook een nieuwe skin gekocht die ik dat nu aan heb. Gewoon even ter informatie. Ik ben niet echt veel, maar ja, hoor. Oké, ja. Oh, oké. Okay. We hebben een harpoen en een vishangel. Oké. Okay. Gewoon even vissen, want daardoor krijgen we de blikken zo van, ja, onder het water. Oké, ja. Oké. We zijn wel weer leuk in de cirkel, dus wel echt een nice plek hier. In Lootly. Oké. Okay. Komt er daar een serieuze kerel af? Nee, dat blikje is hier, of niet? What the fuck? Had hij serieus een blikje? En dat echt wel serieus dat hij een blikje had. Die wil letterlijk smeden met een blikje, die deed hetzelfde als ik. Dus dat was stiekem een YouTuber of zo. Ja, kom naar beneden. Dat is weer al die kerel van daarnet. Oh nee, dat is een granaat, die heeft dat blikje niet. Oh my god, dat is een granaat. Ja, dat top. Hij kan gewoon even zijn vreugde vissen. Ach, kom aan, daarnet hebben we het blikje al draakt. Moe leuk. Oké, blikje, nee, goed. Oeh, zijn we level ups? Level 86, puur door een beetje te vissen, maar hoe. Ja, we hebben het blikje. Kom, pa. Oké, nice. Oeh. We hebben een blikje. We hebben nog nooit zo blij geweest om een blikje te hebben, maar hoe. Oké, let's go, want die kan je proberen. Ja, ik heb echt een goed idee. Want dan met haar poelen dan. Ja, en dan? Nee, fuck! Nog een keer proberen. Nee! Fuck! Kut, ik ben wel niet dood aan lukken. Oh nee, man. Oh, als dat raak zo is, dat was zo wel sick geweest hoor, eerlijk is eerlijk. Oké, er is een guy, er is een guy. Oké, okay, let's go. Oké. Okay. Nee! Ja, nee, wat? Nee, dat meen je niet! Nee! Kut, dat is die guy. Die moet sowieso fucking low zijn nu. Maar dan kan je erop proberen te killen. Come on, go. Come on, go. Ja! Dat is een leuk deal, sowieso 1 AP of zo. Oh my fucking god, man. Ja, oké, okay, nu. Nee, fuck man. Oh, kun je er wel echt in trainen? Kun je er wel echt onder trainen om mensen te killen met een fucking blikje? Oh, dit is zo nice, ik weet niet. Kut, wat doe ik? Oké. Okay. Ja! Kut, zo maar zo'n laatste kill, meteen. Oh my god. Dit is echt een welde. Oh my god. Oh, oké. Okay. Eigenlijk moest die laatste guy, want die was echt wel noob, op het laatste hem killed met een blikje. Maar, oh my god, dan denk ik nu iets in dit potje, iets van 3 kills had met een blikje. Oké, 3 is echt wel weinig kills, vooral in Team Rumble, maar besef, heb ik gewoon even 10 mensen gekillt, als afmaker al sinds, maar gewoon een blikje. Dat is gewoon zo sick. En hoort er wel echt gewoon beter in om mensen te killen met een blikje. Klinkt echt gewoon fucking dom, maar het is echt... Oh, dit is wel een nice challenge. Ik ging normaal nu de video stoppen, maar puur omdat ik het nog nice vind om te doen. Gaan we nog een potje spelen, het allerlaatste potje. En ik weet niet, maar het wordt lekker wat beter dan de mensen te killen met een blikje. Oké, ja. Dus jongens, we gaan nog het allerlaatste potje doen. Dus ja, ik zie jullie bij het volgende potje. Oké, okay, kijkers, nu zijn we bij het allerlaatste potje eigenlijk wel van de video. En ja, I don't know, ik vond het wel sowieso een slaande video. Want ja, het was eigenlijk gewoon het doel om gewoon een challenge te doen. Om mensen te killen met het blikje. En ik dacht echt wel serieus dat niet kon. Ik dacht gewoon proberen, fuck it, als het niet lukt, kan ik de hondenvideo, ja, zeg maar, gewoon afsleunen en shit. Maar het lukt dus om damage te doen en mensen te killen ermee. En bij het eerste potje was dat sick, puur omdat ik al iemand killde. En dat is echt wel sick. En bij het tweede potje hadden we denk ik wel 3 mensen een kill met het blikje. En dat was echt gewoon perfect. Want het waren ook echt gewoon noobs en dat lukt gewoon perfect. Oh. Maar wordt er echt serieus, dat nu zeg ik, wordt er wel echt beter in
mijn aim om mensen mee te killen met blikken. Dat is zo nice. En vooral met de combinatie met de... met de vishengel, of ja, met de harpoen. En, en dat blikken. Dat is gewoon echt nice om te doen. Oh. En ik heb al gezegd, stel nu gewoon dat je in een solo potje zit. Of ja, gewoon in een potje. En dat je dan de laatste guy gewoon killt met blikken. Oh my god. Dat is zo sick, zijn. Ja, blikje, let's go. Waar is die? Hé, waar is die? Wat een blikje toch? Ja, hier. Ja, we hebben een blikje. Oké, nice. We hebben nu een blikje. Maar eigenlijk zou ik wel nog een harpoen willen. Want dat werd echt zo goed. Dat is wel nog zo'n achter een harpoen. Oké, we hebben mijn blikje gewoon hier liggen. En we nog zo'n achter een harpoen. En dat ze gewoon een beetje shield zijn, zeg maar, dat we gewoon nog genoeg AP hebben om dan te smeden. Ja, dat moet wel goed komen. Hier is er al een guy. En ik heb hier... Oh, dat is echt kut. Ja, waarom heb ik geen bouwmateriaal meer? Mijn blikje, nee! Fuck, ik heb hem al geraakt. Nee, als hij mijn blikje pakte, ik zweer, ik had hem. Oké, maar waar spawn ik? Ik weet wel wat mijn band dood aan. Ik hoop dat die kerel een blikje niet heeft gepakt. Maar dat was helemaal niet, maar hoor. Oké, daar ben ik dood aan. Nee, daar ben ik dood aan. Even serieus, maar ik zie hem niet meer liggen. Are you kidding me? Heeft die teammate hem echt gepakt? Ach, come on, man. Of is het verder? Nee, man. Is de sluis weg? Nee, wauw. Die is echt onkweet. Ben je onkweet? Of wat? Nee, dat is een flopper. Ah, dat is kut. Dat is kut. Waarom heeft die teammate hem gepakt? Waarom? Of ja, de enemy. Ja, er is maar één ding op en dat is opnieuw vissen. En hoop dat we hem direct aan hem. Nu first strike zo vet zien. Nee. Ah, oh, kut man. Are you kidding me? Serieus? Waarom pak je dan mee? Dit is echt van een kerel die ook gewoon die challenge aan het doen is ofzo. Maar we hebben hem, oké. Oké, ja, dat te lang duurde voordat we hem hebben, maar we hebben hem weer. Oké, okay, nice, lukken. Oké, okay, nu. Ja, wat? Yo. Ja, oké, maar die guy was echt heel slecht. Die guy was echt heel slecht. Oh my god. Oh my god. Oké, onze eerste kill. Maar die guy was echt heel slecht. Die guy was echt heel slecht. Oh my god. Ik dacht, ja, nu ben ik sowieso dood. Maar we hebben nog kunnen killen met mijn blikje. De eerste kill van de potje. We hebben weer al direct een kill met mijn blikje. Oké, okay, nice. Er is eigenlijk gewoon weer een guy killen die gewoon hier aan de rond hangt ofzo. Oh, what the fuck? Ze zijn al op het einde. Are you kidding me? Ik had er nog helemaal niet op let. Oké, okay, ja, nee. Het is nu of nooit. Oh my god, oké, okay, nee, die is nice. Ook al heb ik hem niet gekild. Het was echt wel fucking nice omdat ik hem nog raakte. Het was echt gewoon pure hokt van daar is ook die land. Dus oké, okay, we hebben al verloren. Ik had echt niet door dat we nu al, zeg maar, dat ze al 99 kills zaten. Of zo, oké, het zou wel. Het was wel echt een slechte video van challenge, zeg maar. Dus ja, het was zo'n doel dat ik kon proberen de mensen te heen. Of ja, of zelf gewoon dood te doen met de blik. En we hebben nu wel nog één guy gekillt, dus wacht, hè. En Ben, wacht, hè. Het eerste potje hadden we één kill gekillt, zeg maar, blikken. Het tweede potje hadden we drie kills. Het was sowieso het beste potje, en dan nu één. Dus dat maakt op 5 kills met blikken. Dus I take it. Voor een blikje, zeg maar, voor mensen te killen met blikken die we maar 20 damage doen. En nog redelijk moeilijk is om mee te smeden. Dan vind ik nog slaat, dan vind ik nog redelijk veel kills. Dus ja, ik vond het sowieso een nice video. Dus vond je het ook een leuke video? Like dan zeker op die like-knop en abonneer. Als je het niet gedaan hebt, dan zet het belletje aan hieronderaan. En ja, tot de volgende keer. Ja, en als je dan natuurlijk meer ja, challenge video's wil hebben, laat ook even hier beneden achter in de comments. Dus ja, ik hoop dat jullie hem noemen van de video. Dus ja, like, abonneer en tot later.